De stempelkaarten liggen klaar voor de Elfsteden Challenge. Er zijn 250 mensen naar haar aangemeld voor deze alternatieve Alverstedentocht. En die vindt net plak in Friesland, maar op de kunstijsbaan van Biddinghuizen. Verder is alles zo echt mogelijk maken. De deelnemers beginnen in een kooi, krijgt als Klazine Seinstraat 20 in. Een oren sportieve pommerant, Iep Kramer, maai het startskotje aan en dat zelfs ik maai. Ja, de omstandigheden zijn natuurlijk zwaar. Het waait hut, we krijgen misschien straks naar buien. Maar ik beschouw het als een mooie training. Ik ga straks naar de Wijzee en dan heb ik alvast wat kilometers in de voeten. Na een stuk klunen maaien de ijzers het ijs onrijtje. Het kan van nu beginnen, ja. Als ik een beetje mooi droog water en dan weer nog een beetje de lessen geeft, dan wordt het een mooie dag, dacht ik. We hadden net de volle dag met erin laatste jaren en dit is een mooie gelegenheid. En dat is ook de reden dat de betinker van de Elfsteden Challenge de tocht opzet had. De echte die loopt maar achterwege, al 20 jaar. En wij wachten hier veel te lang, dus we moeten nu het heft in eigen handen nemen. Dus we beginnen ervoor. Dat is maaidwaan wichtiger als winnen. Wat op tijd binnenkomt, krijgt een prijs. Je krijgt hier het oergestelde van een kruiske. Dat is geen kruiske. En medaille werd het kruiske uitstands is. Dus als dan de echte is, dan past dat kruiske in onze medaille. En dan is een mooi duo, zeg maar.